Vooral in Dokkum wie er weer staan. De Iersfontein zou te volle parkeerplakken kosten. Verder is de fontein in Dokkum de enige die net op tijd klaar is. Omdat de techniek dochs ingewikkelder is dan in het voortocht. En in Balzert net altijd positieve reacties. De zwarte kleur die hier niet bij past, bij deze gevel. Een keer roemt de bouw vertraging op. Om te maar eerst 50 skeletten voor binnen. Archeologen was eerst hard werk doen. En na de plaatsing bloot de kritiek. Als je het beeld zelf bescheuren, dan zie je een vleermuis met een trapje erachter. En als dat wierd wordt, maar dat zal wat meevallen. Maar met Rijnwaarde en de ben er van sodemieter die ik maar zeggen. Als een kunstwerk door iedereen wordt geaccepteerd, ja, dan leeft het niet. Juist door de discussie erover, wat is dat nou, waarom is dat, wat heeft de kunstenaar bedoeld, waarom is dit belangrijk? Juist door die discussie gaat een kunstwerk leven. Intussen stier de fontein in Snitsel te plak. Toen bleek dat er te heeg wie. Hij moest inkwatten worden. En de fontein in Ljouwert had nog net in zo'n west of vandalen hebben al taslijn. Gelukkig kon het gauw en makkelijk weer schoonmaken worden.